What's up, everybody? Welcome back to another highly combustible reaction. We're jumping into something. Samuel went over at Exploring the Foreign. Definitely get over there. Show all the love of the world. He hit me up. Let me know that he had a Liberation Day video out. I'm excited for it because then I started getting a whole bunch of other people that wanted to see it too. So let's jump in. Liberation Day is something that I seriously have a whole new respect for. I really do. We've seen a lot of different videos about it. A lot of things that hit really close to home. A lot of things that completely broke us down. It's a whole respectful thing, and I enjoy every single second of it. I think it's a beautiful thing to watch everybody go silent. I think it's a beautiful thing to watch and see that, hey, this is stuff that we're teaching our children. We have to keep that going because, hey, you guys actually had to get liberated. I've never lived in a country where my freedoms have been stripped away from me. Honestly, it's just one of these things we don't really, I can't put myself in that position. I can't imagine what it was like, but I totally see how much respect you have for the people that got you out of it. And I think that is friggin' next level. I think it's crazy that people haven't forgotten. I think it's awesome. It's just, I don't know, it's something in my mind that I can't piece it all together, but I totally understand it, especially after reading some war books and stuff from up there. Absolutely, I get it. I understand why you would like to keep it alive, because without what happened, it wouldn't have been the same. You definitely wouldn't be where you are right now. People can't imagine that kind of fear and that kind of terror unless you live in a country that's actually been occupied by a different country. Let's see what we got. Let's jump into it. I haven't seen anything from this Liberation Day. I know that a lot of people went over in the Discords to have their moment of silence and things like that. There was a lot of talk about it. Just people generally don't forget. And I think that is the most amazing thing in the world. Shout out to all my men and women in service around the world. If you put on the uniform, I respect you. And to all those who've gone on before us, we wouldn't even have been walking in their shoes if it wasn't for those heroes of back in the day. Let's go. As an American, May 4th and May 5th would just be two other days of spring. Yep. But here in the Netherlands, that's not the case. May 4th is known as Remembrance Day for those who have died in war since World War II. And May 5th is Liberation Day. And every year here in Amsterdam at Dam Square, at the World War II National Monument here behind me, there's an event for Remembrance Day. And one of the big themes for these 2 days is freedom. So here today, I'm gonna ask Dutch people, what does freedom mean to you? And do you yourself feel free? Let's see what they have to say. Oké, ik zou jullie graag vragen, wat betekent vrijheid voor jullie? Heel veel natuurlijk. Ja? Vrijheid is voor mij dat je jezelf kunt zijn. En dat je in een land leeft waar iedereen kan zijn wie hij is. Ja. Maakt niet uit wat. Ja. Afkomst. Ja. Artikel 1 van de grondwet. Afkomst, politieke voorkeur, seksen, seksuele voorkeur, kleur. Maakt helemaal niet uit. Ja. En dat is fantastisch dat we dat in dit land mogen ervaren en beleven. Yeah. Now, it's really special to be here today at this Remembrance Day event. But something else special that I got to do is speak with my Dutch grandma, or as in Dutch you say, oma, about her experience living here in the Netherlands during World War II. And that's one of the most heart-touching things that I found going through a lot of this history, is that a lot of you are still very close to the history. This wasn't that long ago in the speaking of, in the length of time wise. It wasn't that long ago. There's still people alive that it affected. People that were kids back then. Like, it's just intense to me how many people still are so connected with their ancestry, they're dead on with the history. There's just, it's a mind-boggling thing that Americans will never have to experience because we've never been in an occupied country. So in this video, I also present to you a conversation with oma. Den Haag natuurlijk, 1932 geboren. Waar in Den Haag woonde je dan in die tijd? Ik woon echt in de binnenstad, vlakbij de Haagse Toren. Nou, wat ik kan herinneren is natuurlijk de oorlog. Ja? Want die heb ik natuurlijk meegemaakt. Wauw. En die was niet zo leuk. Je hebt het over de Tweede Wereldoorlog. En Ja. wat kan je daar dan van herinneren dan? In die... Dat je honger had en dat het heel erg koud was. En we hadden geen kolen. We hadden eigenlijk niks. En de scholen waren dicht. Ik zou je vertellen, de dag dat de oorlog begon, toen was mijn moeder, die was helemaal in paniek. Het is oorlog, zei ze. En ze nam ons mee. We moesten langs de kanten van de huizen lopen.
En dan zag je die vliegtuigen en je zag de militairen erin zitten en die zaten te schieten. En je zag zo de kogelgaten zo vlak voor je voeten neerkomen. Ik zou graag vragen, wat betekent vrijheid voor jou? Ja, dat we in een democratie leven. Dat je kan doen wat je wilt, zeggen wat je wilt. Vrijheid van pers. Dat betekent het voor mij. Ja. Voel je vrij hier in Nederland? Ja, zeker. Ja, als ik nou zie wat in Oekraïne gebeurt, dan denk ik, nou, we moeten trots zijn dat dit zo nog in neer blijft. Ja. En dat we hier zijn en dit is vrijheid. Hoe wist je nou dat die oorlog was als kind? Nou, je zag die Duitsers lopen natuurlijk. En ja, het was toch wel angstig. Dat weet ik nog wel. En hoe reageerden je ouders dan naar de kinderen toe in die tijd? Dat er is oorlog. Hoe ging dat dan? Mijn vader die zat dan in het verzet. En ja, hoe reageerden ze? Je mocht niks zeggen. Je moest altijd je mond houden. Bang dat je opgepakt werd. It's such a very respectful thing. I don't know. Dat we doen en laten kunnen wat we willen in principe. Ja. Als we ons maar aan regels houden. Ja. Ja, en dat vind ik mooi. Ja. Vrijheid betekent voor mij dat je gaan en staan waar je maar wilt en mag. Ja? Ja, vrijheid betekent voor mij kunnen gaan en staan waar je wil, kunnen doen wat je wil. En zoals ik dacht vandaag, dat je hier gewoon op de Dam kunt zijn. Ja. Maar wat was de gaarkeuken? Wat was dat dan? Daar kon je naartoe, dan kreeg je bonnen en dan kon je naar de gaarkeuken. En dan stond je in een hele lange rij te wachten. En dan had je een pannetje bij je of iets. En dan kwakten ze dan wat in. En dan staat de hele rij en dan vroeg iedereen, wat is het, wat is het, wat is het? Hè? Rode kool, oh lekker weet je hoor. En dan stond iedereen te wachten. Wat mij heel goed kan herinneren, je had Simon de Wit, dat was een kruidenierszaak. En dan lag een... Imagine being in such a predicament that you have to find happiness in something like red cabbage soup. It's a heartbreaking thought. It's a scary, scary thing to think that we ever went through things like this in human history. We should never want to wipe any of that away. It should always be written down. It should always be remembered. Atrocities were committed. And there's still people alive today to tell their stories. That's what I say. Get with people. Get their stories. Write them down. Record them. Let them tell them so that we could keep that alive. That's why we love history documentaries so much, that are trying to teach us things that normal history things might not teach us. Een jongen van 15 jaar, die was doodgeschoten. Die lag op straat. En er stond dan een bord bij, ik ben een plunderaar. Dus hij had iets gepikt uit die winkel. Dat kan ik nog wel herinneren. Dus ze hebben hem als een voorbeeld gebruikt. Ze hebben hem als een voorbeeld gebruikt. Een voorbeeld gebruikt van, joh, je mag niet pikken, hè, geen diefstal plegen. Ja. Wat gebeurde er nou als er nou Duitse vliegtuigen aankwamen? Ging er ook niet een sirene af of zo? Jawel. En wat moest je dan doen als die sirene ging? Dan moest je naar de schuilkelder als je een schuilkelder had. Maar jullie hadden geen schuilkelder. Nee. En wat deden jullie dan? Onder de tafel of zo. Ja, gewoon een beetje daar schuilen. Ja. Kan It's jij je harrowing. herinneren van die soort bommen, van die raketten die naar Engeland gingen over? Ja, zeker. Die heb ik zien vliegen. Hoe Dat heet heb die ik ook alweer? gezien. Ja, ze vlogen zo langs. En toen ben ik naar beneden gegaan, naar mijn ouders toe. En dat verteld en die kwamen ook kijken. Ja, die vlogen naar Engeland. Van die V1's. V1's waren dat, ja. Ja, en die gingen over jullie heen. Ja, En hoorde je ook een bepaald geluid dan? ja. Je moest luisteren of ze doorgingen. Want als ze stopten, dan kwamen ze neer terecht in Den Haag. Dat is al een paar keer gebeurd, hoor. Ja. Now, something really special is that later on here at 8 p.m. it's going to be 2 minutes of silence to honor the people that had died in war.
So yeah, definitely be something really interesting for me to see in person. I've experienced it before via TV, but in person it'll be a whole different experience. Maar had je een radio? That'll be of een broken. krant, Of was er iets? Nou, we hadden That's a magical moment. radiodistributie heette dat. En er stonden dan 4 programma's op. En dan was het stiekem luisteren, weet ik wel, niet door mij, maar door de volwassen mensen dan, naar Radio Oranje. En daar kwam altijd Wilhelmina. De koningin van die tijd. De koningin. De koningin van die tijd. Koningin Wilhelmina. Ja, dat was de dag. Ja. Koningin Wilhelmina was dat. En daar werd dan stiekem naar geluisterd. En waarom moest stiekem? Nou, dat mocht van de Duitsers niet natuurlijk. Oké. Nee, want die waren gevlucht naar Engeland, hè? Koninklijk Huis. Oké. Moest je ook verduisteren s'avonds? Ja, zeker. Mocht geen sprietje licht doorkomen, want dan werd het neergeschoten. Ja. Trouwens, je had denk ik een kaarsje en dat stond op tafel. En dat was eigenlijk geen kaars, een drijvertje was dat. Een soort bakje waar olie in zat en er zat een dingetje op. En dat kon je dan aansteken en dat gaf dan licht. En dan moest ik mijn huiswerk maken. En dan zat ik mijn huiswerk te maken van school. En iedere keer vloog mijn haar in de brand. She can laugh about it now, but this is terrifying as well. Nou, ik ben nog nooit op 4 mei hier op de Dam geweest. En dat is wel een wens die we al heel lang hebben. Dus voor mij is het een dag om te herdenken, om stil te staan bij de vrijheid die je hier hebt. En vrijheid dat je die dus ook hebt, dat je hier kunt zijn. Ja. Ja. Dus wil je vrij hier in Nederland? Ja, zeker. En ik heb ooit gezegd, voordat ik er niet meer ben, wil ik 1 keer dit meemaken. Ja. Dit is mijn eerste keer. Dus ja, ik vind het heel belangrijk. Ja, het laatste oorlogsjaar, dat was de oorlog, de hongerwinter. Ja. Het was een deel van Nederland was al bevrijd, het zuiden. Maar niet de Randstad, dus niet Den Haag, niet de grote steden waren niet bevrijd. En dat is toch even heel erg naar geweest. Ja. Want die periode, want er was ook geen eten. Wat hebben jullie gegeten in die hongerwinter, in die laatste jaar? Alles wat eetbaar was, er was niet veel natuurlijk. Ik heb 1 keer een stukje suikerbiet gegeten. En dat vond ik heerlijk. Maar daar was haast geen aankomen aan. En ik heb een keer een tulpenbol gegeten. Serieus? Nee. Tulpenbollen werd ook gegeten, ja. Alles wat eetbaar was, at men op. Dadelijk om 8 uur is het overal in Nederland stil. 2 minuten. Waarin we ons realiseren dat wij hier in vrijheid 2 minuten stil kunnen en mogen zijn. Nou komt er een moment, als die oorlog voorbij is. Wat gebeurt er dan als die oorlog voorbij is? De bevrijding, ja, dat was 1 feest bij Florentia, die ijssalon. En daar werd feest gevierd. We waren allemaal verkleed. Ik weet wel, ik als Volendammertje. En dat was zakken lopen en mensen waren uitzinnig blij. That is a happiness that I honestly hope I don't ever have to see. I don't envy any of your family members for what they have gone through, but they have come out the opposite side, obviously extremely strong, extremely together. Never have I seen a country display more respect for those men and women that helped them than right here. It's just so intense. Words can't even describe what I'm feeling right now. It rips your heart apart, but at the same time you're happy because you get to see that now they have much, much better than what they had back then. But to know that there's still people alive whose thoughts play back in their mind, and it's of times like that. That's not that long ago. And then we start learning about everything that's happened. It's just, humans are capable of some of the most atrocious acts on other humans. I'll never understand it.
Absolutely a beautiful thing. A unified thing. It's just, I don't know, it's moving. It gets me all kinds of choked up. Especially when the bell starts tolling. Like, that's kind of haunting. It definitely does make you take your freedom. It makes you appreciate it a little bit more. I definitely appreciate that I never had to go through anything like that. But there's stories there that I wouldn't want to miss for the world. If your family member is alive and they went through any of it, write it down. Get as much information as you can. It's all important. Every story is important. And every single family has stories. That's crazy. They might not be the most kind of stories, but they're important, 100%. When the bell tolled, it definitely reminded me of one of our kind of military memorials that we go to where they call someone's name and they're not there, so they ring a bell. It just, I don't know, it echoes into your whole soul, especially with the silence. Super, super respectful thing. I like the way, Samuel, I like the way you put it together. It was a very respectful way of doing it as well. Get over show exploring the four and all the love in the world. Shout out to anybody that's still here that went through some stuff or remembers going through some stuff when they were kids, or seriously, get those stories written down. You won't believe how important they'll become later on after everyone's trying to forget about what happened. Smash the like button if you liked it, the dislike button, but I won't believe you. Tell the next one, Mildly Combustible. You guys be happy, healthy, safe. I love you to the moon and back. Peace.